Het wie het betekent maar weer een lietse vraat. En dan heb je mist en dan heb je dichte mist. En dan gaat het oer in Rijn en lichterrein. En dan heb je dat miserige waar. Je wordt er wel wierd van. En dat betekent dus dat het geen winter is. Nee, die temperaturen zijn aardig oproen. Maar het wordt de komende dagen al je wat beter. Nou ja, nou morgen. Vanaf het weekend dus. Laten we beginnen met joen en vannacht. Nog altijd een bewolking. Komen ze op dampbaar. Misschien wel mist. Temperaturen 6 tot 8 graden. Dat is flink heeg. Neem het maar een warme nacht voor deze tijd van het jaar. En de wind uit het westen tot zuidwesten waai, die is zwak of matig. En dan letter vannacht hebben we al wat ruim. En morgen dag, het wordt een wierte boel. Het wordt echt een wierte dag. Maar ruim betekent ruim het stevig. En de temperaturen die binnen ik weer heeg. Ik denk dat we morgen uitkomen zo tussen de 8 en de 10 graden. En de wind, ja, die komt uit het zuidwesten waai. Want misschien wel even wat meer zuidelijk letter op het dag. En die zal matig en krachtig wezen. We zeggen vooruit, dan komen we een sneeuwtje, een snijn, een mandje mooi droegwaar. Dus even zinnen, maar ik moet zeggen, die zinnen had het in het weekend toch wel dreig. Ik ga hem wel onjoen, zo positief ben ik wel. En de temperaturen op sneeuw denk ik zijn 8 graden gemiddeld, op snijn zijn 9 graden gemiddeld. En op mandje zijn zo'n graden gemiddeld. En er stiert in het weekend een stevige wind uit zuid-zuidwest, krachtig rond hut. En ik denk dat het na het weekend starig gewoon, naar mandje, meer en meer kouder wordt. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.